Welcome. Steenbok. Het is de week of Februari 20 tot 26. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Oké. Wat zitten wij hier om te zien? Je geluk is in de house van de 6 house. Oké, en dat is goed. Als we bekijken hier, we zien aan de side, sommige van jullie Steenbok vrouw verdriet over een relatie. Je recognize dat je relatie is nou tot een eind gekomen. Je huwelijk is tot een eind gekomen. Sommige van jullie Steenbok vrouw hebben best wel problemen daar. Dan zien we de energie van een break komen over, ik ken een werksituatie of some soort of geheim over een leeuw en een heleboel geld. Een leeuw komt achter dat some sort of a contractual overeenkomst was niet boven water. Mensen nou recognize dat een ramly of boodschap person at de waarheid niet gesproken. Heel veel van jullie, een eind voor een Scorpion man. Sommige van jullie hadden some sort of a relatie met deze man. Mensen gaan recognize dat deze man kunnen best wel veel onder de relatie buiten de deur gehad. Mensen nou recognize wat deze man heeft gedaan. Soms hadden we emotionele problemen waar gezondheidsklachten. Als je vader is een Scorpion of een Pisces, Cancer, Scorpion. Soms hadden we gezondheidsklachten is hier voor deze persoon. Mensen nou recognize wat is gebeurd. Geen nieuwe start voor een ram. Een young ram. Misschien is het je kind. Soms soort of geheim komt uit over deze young ram. Mensen krijgen inzicht over wat deze young ram en hun kennis heeft gedaan. Heel veel emotional issue. Als je kind is een ramly of boodschatter. Mensen krijgen inzicht over wat deze persoon heeft gedaan. Je wordt succesvol. Huge success is here voor jullie Steenbok. En jullie Steenbok komt uit en laten zien dat een jonge ramly of boodschatter en zijn moeder een kreefvrouw had niet de waarheid gesproken. Geen nieuwe start voor een kreefvrouw en zijn partner. Mensen krijgen inzicht dat deze persoon, en voor sommige van jullie, het is je vrouw, voor sommige van jullie, het is dat jullie recognize wat je moeder heeft gedaan. Dat soort of situatie. Mogelijkheid is hier omdat een leervrouw, sommige van jullie, er is some sort of problemen met de leervrouw. En een leervrouw nou recognize dat een contract was niet goed. So it says mensen recognize deze leervrouw kom achter wat een weeskal heeft gedaan. Dat een weeskal heeft gecreëerd some sort of a contractual overeenkomst. Een weeskal en een ramly of boodschap person hebben niet de waarheid over some sort of a contractual overeenkomst. En mensen nou krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd. Nieuw liefde is hier en ik zie dat jullie Steenbok gaat samenwonen. Sommige van jullie gaat samenwonen. Jullie Steenbokken. En een waterman person gaat laten zien dat er was some sort of oneerlijkheid met some sort of a contractual overeenkomst en communicatie van een ramly of boodschap person was niet gebaseerd op feiten. Mensen nou zitten bekijken leervrouw en zijn partner en recognize het eind is hier. Als je bent getrouwd of in een relatie met een leervrouw, jullie gaat deze relatie of connection beëindigen. Oké? Heel veel van jullie krijgt some sort of positive news van je boss, je supervisor, some sort of positive news kom op van je boss of supervisor, omdat je boss of supervisor kunnen best wel recognize that there was some sort of oneerlijkheid met een situatie. Sommige van jullie dat samen wonen gaat best wel uit je contractual overeenkomst. Luck is here voor jullie Steenbok mensen. Jupiter is here. De energie van de magie
De magie brengt jullie Steenbok geluk. The end is here for some sort of a karmatic situation. The end is here for a contract met een Leo. The end is here for the logens and deceptiveness that was in some sort of the books van iemand. Mensen recognize en staan stevig in zijn schoenen en recognize wat is precies gebeurd. There's some sort of a communicatie, some sort of a positive communicatie come out in this week voor jullie. Als we hebben gezien in de basis, heel veel van jullie, als je vader is een scorpion, visgreep of scorpion, some sort of a gezondheidsklachten kom op waar jullie misschien moeten deze persoon financieel gaan steunen. En eind met de samenwerking met de visperson, oké? Sommige van jullie gaat behind some sort of a project, samenwerking. Als je werkt samen met iemand, je gaat het behind omdat je gaat recognize dat deze persoon of deze situatie is niet gebaseerd op de juiste instelling dat je wil even in je leven even doorbrengen. Oké, de problematic situatie, de issue, de situatie. Je recognize dat deze mensen of deze instelling of deze situatie is niet positief. En je brengt een eind hierin. En deze eind is, so it says, you recognize that it moet nou tot een eind komen. De geheim van je vrienden en kennis is nou uit. Je hebt gelukt. En je overkomt te laten zien dat de contractual overeenkomst was niet gebaseerd op feiten. Problematic situatie met de ram. Sommige van jullie besloten niet verder te gaan. Jullie krijgen some sort of a problemen met geld met een Leo. En de geheim van een Leo, een heleboel geld is nou boven water gekomen. Heel veel liefde. Mensen gaat je heel veel liefde vertonen. Als je hebt iets online, heel veel liefde getoond. Relatie kunnen komen tot een einde als je samenwonen of dat soort of situatie. Of daar is problematische situatie thuis. De geheim van je vrienden en kennis is nou boven water gekomen. Je wordt succesvol. Je komt uit of een situatie zeer succesvol. Mensen recognize dat er weeskal had some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd. Dat was niet gebaseerd op feiten. Heel veel van jullie wordt succesvol over een scorpion en recognize wat is scorpion have done. Jupiter is in Capricorn in de huis van de 8th house. De 8th house is de huis van karma. Short-term contractual overeenkomst en eind. Heel veel van jullie hebben heel veel mensen die bekijken en zien dat ja, deze persoon is iemand of zo dat ik zal in een relatie met hem. Dat deze persoon heeft best wel wat. Er is iets. Dus als je bent op zoek naar een relatie, daar zijn zoveel mensen dat hebben ze hoog op jullie. Dus open up voor de energie van liefde. In je huis, Steenbok, je ziet de energie van Mercury. Mercury in Waterman. En Mercury in Waterman is dat Waterman recognized dat de ramli of boodschap de persoon sprak de waarheid niet. Dus ik kan mensen in authority recognize dat de ramli of boodschap de persoon sprak de waarheid niet. En mensen recognize dat deze Leo person of deze ramli of boodschap de persoon had de waarheid niet gesproken. Een huge succes met ja, deze succes komt op van als je hebt iets internet, media, dat soort of situatie. Huge succes komt op voor jullie en dat is zeer, zeer positief. Heel veel liefde wordt vertoond. Omdat sommige van jullie hebben echt stevig in je schoenen gestaan over een situatie. Een huge transition komt op en ik ken de eind van een overeenstemming met een Leo. Dat is nou tot een eind gekomen, omdat die recognize dat mensen de waarheid niet gesproken en doordat is dat tot een eind gekomen. Dus het is een positieve week. Steenbok, however je bekijkt het, is een positieve week. Een kreefvrouw is nou geblokkeerd. Mensen recognize wat een kreefvrouw en zijn partner heeft gedaan. Geen nieuwe start voor deze kreefvrouw en zijn partner. Mensen komen achter. Ik zie dat heel veel van jullie worden
een gesteun en een soort van bescherming komt voor heel veel van jullie. Dat have stevig in je schoenen gestaan over iets. Namaste.